We moeten een boodschappenlijst maken. Hebben we nog brood thuis? Nee, het brood is helemaal op. Dan zet ik brood op de lijst. We hebben ook kaas nodig voor het avondeten. Klopt. Er is geen kaas meer in de koelkast. Liefst plakjes kaas voor op brood. Oké, plakjes kaas schrijf ik erbij. Hoe zit het met vleeswaren? Ja, graag 1 pak ham of salami. Misschien ook iets vegetarisch. Ja, we kunnen ook iets vegetarisch kopen. Hebben we ook boter of margarine nodig? Ja, de boter is bijna op. Schrijf boter dan ook op. Oké, boter staat nu op de lijst. Hoe zit het met fruit? Appels en bananen zijn goed voor de week. Misschien ook sinaasappels voor vitamines? Goed idee, sinaasappels zet ik erbij. Hebben we groenten nodig om te koken? Ja, we hebben tomaten nodig voor salade. Misschien ook komkommers en paprika? Ja, komkommers en paprika komen ook op de lijst. Wat met uien en knoflook? Klopt, die gebruiken we bijna altijd. Schrijf dan uien en knoflook op. Oké, dat heb ik genoteerd. Hebben we nog eieren? Kijk even snel in de koelkast. We hebben nog maar 2 eieren. Dan kopen we een nieuw pak eieren. Hebben we ook yoghurt of kwark nodig? Ja, yoghurt voor het ontbijt is belangrijk. Naturel of met smaak? Liefst naturel yoghurt. Hoe zit het met pasta of rijst? Pasta hebben we nog, maar rijst is bijna op. Zet dan rijst op de lijst. Oké, rijst staat er nu ook op. Hebben we nog iets te drinken nodig? Misschien water en een sapje. Schrijf dan ook mineraalwater en sinaasappelsap op. Gedaan. Hebben we nu echt alle belangrijke dingen? Ja, ik denk dat we genoeg hebben voor paar dagen. Mooi. Dan kunnen we zo wel gaan. Hier is de fruitafdeling. Laten we op het lijstje kijken. Als eerste staan appels en bananen op de lijst. De appels zien er vers uit en zijn in de aanbieding. Welke soort nemen we? Groene of rode appels? Ik neem liever rode appels. Hoeveel moeten we kopen? 2 kilo is genoeg voor de week. Dan doe ik de appels in een zak. Vergeet niet de appels te wegen. Klopt. De weegschaal staat daar vooraan. Ik hou de zak alvast vast. Oké, nu plak ik de sticker erop. Daarna komen de bananen. De bananen moeten niet te groen zijn. Deze hier zijn rijp genoeg. Hoeveel bananen nemen we? We nemen 6 stuks. Goed, dan gaan ze ook in een zak. Hoe zit het met sinaasappels voor sap? Ja, sinaasappels staan ook op het lijstje. Deze sinaasappels komen uit Spanje. Dan nemen we graag een kilo sinaasappels. Wil je ook druiven kopen? Ja, maar alleen een kleine verpakking. De groene druiven zien er goed uit. Klopt, die nemen we. Hebben we nog ander fruit op de lijst? Ja, we wilden ook aardbeien kopen. De aardbeien zijn helaas best duur. Dan kopen we liever geen aardbeien. Wat dacht je van peren in plaats van aardbeien? Ja, peren zijn een goed alternatief. Dan neem ik 4 peren. Zijn we nu klaar met het fruit? Ja, het fruit is compleet. Dan gaan we verder naar de groenteafdeling. Melk staat bovenaan het lijstje. Hebben we volle melk of halfvolle melk nodig? We nemen halfvolle melk. Hoeveel pakken hebben we nodig? 2 pakken zijn genoeg. Dan stop ik ze in de tas. Daarna hebben we yoghurt nodig. Natuuryoghurt of vruchtenyoghurt? Liever natuuryoghurt zonder suiker. Dit merk kopen we meestal ook. Ja, het is goed en niet duur. Hoeveel bekers nemen we? Laten we 4 bekers nemen. Oké, die gaan erbij.
Nu missen we alleen de kaas. De kaas ligt hier onderin het vak. Plakjeskaas of een stuk kaas. Plakjeskaas is handiger voor brood. Deze soort vinden we allebei lekker. Ja, die nemen we. Hebben we ook boter nodig? Ja, boter staat ook op het briefje. Gezouten of ongezouten boter? Ongezouten boter graag. Goed, dan nemen we dit pak. Moeten we ook slagroom kopen? Nee, slagroom hebben we nu niet nodig. Hoe zit het met kwark? Goed idee, we kunnen wel kwark gebruiken. Dan pak ik 1 beker kwark. Hebben we nu alles uit het koelvak? Ja, ik denk dat we klaar zijn. Dan kunnen we naar het volgende pad gaan. We hebben alcohol nodig voor het feest. Bier staat bovenaan de lijst. Licht of donker bier. Het beste is een mix voor iedereen. Dan pak ik 2 sixpacks. Hebben we ook alcoholvrij bier nodig? Ja, een kleine keuze is goed. Nu komt de wijn. Een rode en een witte wijn, alsjeblieft. Droog of halfdroog? Liever droog. Deze flessen zijn in de aanbieding. Dan nemen we van elke 2 flessen. Moeten we ook Prosecco kopen? Ja, voor het begin van het feest. 1 of 2 flessen? Liever 2, voor de zekerheid. Wat met sterke drank? 1 vodka voor cocktails is genoeg. Hebben we ook rum of gin nodig? Nee, dat is te veel. Dan missen we nog mixers voor de drankjes. Ja, sinaasappelsap en tonicwater. We hebben ook ijsblokjes nodig. Die pakken we straks uit de vriezer. Hebben we nu alles voor de drankjes? Ja, nu is de keuze compleet. Nu hebben we nog snacks voor het feest nodig. Ja, snacks zijn heel belangrijk. Chips staan bovenaan de lijst. Paprika of zout. Het liefst van beide smaken. Dan neem ik van elk 2 zakken. Wat dacht je van tortilla chips? Ja, voor nachos zijn die perfect. Dan hebben we ook dip nodig. Ik hou van kaasdip. Dan pak ik meteen 2 bakjes. Zullen we ook noten kopen? Ja, gezouten noten zijn altijd populair. Willen we pinda's of cashewnoten kopen? Laten we een gemengde zak nemen. Wat denk je van zoutstengels? Ja, die zijn licht en knapperig. Dan doe ik 1 pak in de tas. Hebben we iets zoets nodig? Ja, chocola mag niet ontbreken. Pure of melkchocola? Het beste gemengd. Dan neem ik 2 repen. Wat vind je van dropjes? Ja, die lusten veel gasten. Ik neem een grote zak. Hebben we genoeg snacks voor iedereen? Ja, dat moet voor het feest genoeg zijn. Dan zijn we klaar met de snacks. Nu staan we eindelijk bij de kassa. Ja, de tas was best vol. Hebben we alles op de band gelegd? Ja, ik denk dat alles erop ligt. De drankjes zijn best zwaar. Ja, zo wordt het feest leuk. Heb je de eieren voorzichtig gelegd? Ja, ze liggen bovenop. Goed, dan breken ze niet. Wil jij betalen of zal ik betalen? Ik betaal vandaag. Contant of met pin? Ik pin wel. Hopelijk werkt het apparaat. Dat gaat meestal goed. Hebben we de bon nodig? Ja, neem hem mee. De kassier scant alles snel. Ja, we moeten goed inpakken. Ik pak de lichte spullen. Dan neem ik de zware flessen. De tassen raken best vol. Gelukkig hebben we genoeg tassen bij ons. Heb je aan de statiegeldflessen gedacht? Ja, het statiegeld is al eraf. Mooi, dan klopt de prijs. Het is toch wat duurder. Ja, feesten zijn nooit goedkoop. Maar we hebben nu alles. Precies, dat is het belangrijkste. Zo, de betaling is klaar. Dan kunnen we zo gaan. Bedankt voor het helpen met de boodschappen. Graag gedaan, samen gaat het sneller. Zo, we zijn weer thuis. Goed, dan zetten we alles in de koelkast.
Ik zet eerst de melk erin. Leg de melk alsjeblieft achterin. Oké, daar is het kouder. Ik zet de yoghurt in het bovenste vak. De kaas gaat in het middelste vak. Doe de boter alsjeblieft in de deur. Ja, daar ligt hij altijd. De eieren gaan in het eierrek. Goed, dan zijn ze veilig. We leggen de tomaten niet in de koelkast. Klopt, die gaan in de keuken. Waar leggen we de komkommers neer? Die kunnen in de groentelade. Ik zet de drankjes onderin. De koelkast is nu best vol. Ja, maar alles past. Wacht even, er mist iets. Wat bedoel je? We hebben geen sinaasappelsap gekocht. Klopt, die vergaten we. Hij stond op de lijst. Oh nee, dat is jammer. Hebben we het sap dringend nodig? Ja, voor het feest is hij belangrijk. Dan moeten we later nog een keer weg. Of we nemen appelsap in plaats van sinaasappelsap. Appelsap hebben we nog in de kelder. Dan is het probleem opgelost. Goed, dan besparen we een tweede rit. Hebben we verder alles gekocht? Ja, de rest is compleet. Dan ruim ik nog de snacks op. De chips gaan in de kast. Ik leg de chocolade bovenin. Hopelijk eten we die niet eerder. Dat wordt lastig. De koelkast ziet er goed uit. Ja, nu zijn we goed voorbereid. Dan mogen de gasten komen. Precies. Nu ontbreekt alleen nog goede sfeer. Laten we nu beginnen met koken. Ja, ik pak eerst alle ingrediënten uit de koelkast. Ik was alvast de groenten. De tomaten moeten we klein snijden. Ik snijd de tomaten in blokjes. Dan neem ik de komkommer voor de salade. Zal ik ook de ui snijden? Ja, maar graag voorzichtig. Geen zorgen, ik let op. Ik kook intussen de pasta. Hoe lang moet die koken? Ongeveer 10 minuten. Dan zet ik de timer. Dank je, dat helpt. Hebben we ook knoflook nodig? Ja, een beetje knoflook geeft smaak. Ik pers 1 teentje. Het ruikt nu al lekker. Zal ik de olie verwarmen? Ja, graag in de pan. De olie is nu heet. Doe dan de tomaten erbij. Zo, de tomaten zitten erin. Roer alsjeblieft langzaam. Oké, ik roer voorzichtig. Ik kruid met zout en peper. Wil je er ook kruiden bij? Ja, wat basilicum is perfect. De pasta is bijna klaar. Dan giet ik hem af. Zal ik de tafel dekken? Ja, zet graag borden en glazen neer. Doe ik meteen. Het eten is bijna klaar. Het ziet er echt lekker uit. Samen koken is leuk. Ja, en het gaat veel sneller. Dan kunnen de gasten straks komen. Ik kijk al uit naar de avond. Het feest is echt leuk geworden. Ja, ik ben blij dat zoveel vrienden er zijn. De muziek past perfect bij de sfeer. Ja, zij is niet te hard en niet te zacht. De gasten voelen zich prettig. Dat zie je. Iedereen lacht en praat veel. Het eten valt ook in de smaak. Ja, de bitterballen zijn bijna op. Goed dat we genoeg hebben klaargezet. Ja, de boodschappen waren de moeite waard. De drankjes zijn ook populair. Gelukkig hebben we genoeg gehaald. Ik houd van de relaxte sfeer. Ik ook. Het voelt gezellig. Het is fijn iedereen samen te zien. Ja, zulke avonden heb je nodig. De moeite was het echt waard. Zeker weten. Laten we van het moment genieten. Ja, dat doen we.